Freed wie het een nationale complimentendij. Een dij die zo'n 2003 in Nederland vierd wordt. Het idee achter deze dij is om mensen aan te moedigen om een compliment te jan. Maar ontvangende mensen is er Husterveen wel eens een compliment. Nee. Nooit? Nee, bijna nooit. Nou, dat is toch echt wel wat? Nou, dat is zelden. Jawel. Nee, nooit. Nooit? Eigenlijk net, nee. Of ik die wel eens krijg? Ja hoor, soms wel. Voor iets wat ik gedaan heb of zo. Als je wat ouder wordt en je bent alleen, dan gaat het net zo hard. En jou je een oor wel eens een complimentje? Ja, zeker. Vanmorgen nog aan mijn man, want ik had gehoord op de televisie dat vandaag complimentendag is. Dus ik zei tegen hem, wat zie je er leuk uit vandaag. Waar is dit van? RTV NOF ben we van. De streek hem erop. En het is je het complimentendag, dus vandaar dat we mensen even vreden dat ze wel eens complimentjes krijgen. Dan krijg ik het van Jem, denk ik. Nou, net zo heel vaak, nee. Als ik vind dat iemand een complimentje moet hebben, dan doe ik dat altijd. Niet alleen vandaag. En jou jezelf wel eens in een complimentje? Echt net. Nee, zo zit ik net in. Maar En inderdaad dat je nou denkt van nou, ik weet nog wel een die ik nou graag een complimentje aan wil. Nou, mijn dochter dan, ja. Dat ze zo goed voor de liedse zwaarder is en zo serieus ermee omgaat. En ja, heel veel biologisch en natuurlijk. Dus ja, dat vind ik heel geweldig. Ja.